hockey de eerste 2 jaar. Toen ben ik een jaar gestopt. En nu hockey ik weer 2 jaar. Dus in totaal 4 jaar. 4 jaar. Nou, ik heb je net zien rennen. Gaat goed, hè? Welke plek speel je het liefst in het veld? Midden of voor. Midden of voor. Op het veld, buiten, is het meestal in het midden? Of ook wel eens voor? Ja, ook midden meestal. Ja. En hier in de zaal altijd voor? Ja. Ik zag een beetje een spitspositie, hè? En jij hebt, vind ik, steengoed verdedigd. Kan je dat goed? Dat zegt Ryan ervan. Ja. Er zijn maar weinig mensen die langs jou komen. Hè? Dus een goede verdediger is natuurlijk heel wat waard. En dat doe je heel goed. Ja. Heb je wel eens gescoord? Ja. Ja? Dat is ook wel leuk, hè? Maar goed, als je ballen tegenhoudt, is dat nog heel wat waard, hoor. Hoe lang ben jij al lid, Mila? 3 jaar. 3 jaar. Wat is jouw favoriete plek? Voor. Toch wel. En als je nou aan hem vraagt of hij een keer voor mag, doet hij dat dan of mag hij dat? Nee. Dat doet hij niet. Hij is best wel streng. Want hij houdt zich aan de plekken die hij heeft gegeven. En dan moet je je aanhouden. Mag jij wat vragen? Ja. Hoe lang ben je al coach van dit team? Ik ben coach sinds augustus dit jaar, dit seizoen. Ja. Okay. En bevalt het? Bevalt erg goed. Ja? Ja, erg leuk. Ik ben een beetje wilde meiden. Dus, je eigen dochter speelt in het team, Sanne? Mijn eigen dochter speelt in het team. Ja. Ze speelt midden en voor. En in de zaal speelt ze voor. Okay. Ja. Ik heb begrepen dat die meiden op een gegeven moment met z'n allen gingen wisselen. Is dat gebruikelijk in de zaal? Ja, meestal wel. In dit geval speel je met z'n zessen in het veld. We waren met z'n elfen. We hadden 1 keeper, dus we konden precies het hele team wisselen. En dat heb ik ook gedaan deze wedstrijd. Ja. Sterke punten noemen van Sanne? Sanne is heel technisch. Ze staat het liefst op het middenveld. Maar ik zit er in de zaal voor omdat ze heel technisch is. En juist in de zaal is het belangrijk dat je gewoon heel technisch bent. Hè. Goeie spits, hè? Goeie spits, ja, absoluut. Ze kan heel goed verdedigen. Ze wil ook het liefst op het middenveld staan. Ja. Maar ik vind dat ze sterker is als ze verdedigt. En de zaal laat elkaar dan ook verdedigen. Ik vond haar net echt een rots in de branding. Hè? Ja, ze is een rots in de branding. Ze kan goed knokken. Ja. En dat heb je zeker nodig voor verdedigers. En waar moet Sanne nog een beetje aan werken, denk ik? Nou, in principe spelen ze vrij goed. Maar ze moest nog een beetje leren om goed tijdig over te spelen. Want ze is heel technisch, maar als ze op het juiste moment overspeelt, dan is het rendement nog hoger. En bij Mila? Mila, die moet af en toe een beetje opletten. Niet het kopje laten hangen, want die wil af en toe wel eens denken van nou, het is al voorbij. Terwijl het spel verder gaat. Ja. Maar daar gaat ze zeker dit jaar wel met sprong op vooruit. Hè. Mila, wat is dat voor een vies roze dingetje? Oh, dat is een bitje en dat beschermt je tanden. Doe eens in. Kan je dan een beetje praten? Een beetje. En waar verdient het? Als de bal tegen je tanden aankomt, dat het minder snel neemt. Mila, zonder stick in het veld ben je toch helemaal niks waard. Kan je eens even iets vertellen over die stick? Hou hem eens wat hoger. Je hebt 2 verschillende sticks. Een buitenveld en een zaal.
plastic. Het verschil is dat de zaalstuk dunner is dan het buiten. Hij is wel dunner? Ja. Oké. Okay. En waarom is dat? Omdat het een andere bal is? Ja, het is ook een andere bal. Deze bal is lichter en deze stick is zelf ook lichter. Oké. Okay. Laten we het voelen. Ja, ze zijn niet zo zwaar. En Sanne, kan jij vertellen waarom zit er een bolle en een holle kant? Ja, je mag maar aan één kant spelen, dat is de platte kant. De platte kant? Ja. Alleen daarmee mag je de bal raken? Ja. En als je dat dan niet doet? Dan wordt er gefloten. Dan wordt er gefloten. Dus de scheidsrechter moet daar ook op letten? Heb je een handschoen aan? Nou, want je moet in de zaal heel veel met een stick op de grond. Dus dan, als de bal tegen de hand komt, dan moet je gaan Heb je wel een bal tegen je handen gehad? Ja. En in je gezicht? Ben je wel beschermd gelukkig? Hè? Dan mag ik die handschoen eens zien. Dus als daar een bal tegenaan komt, dan voel je dat helemaal niet? Nee. Sanne, die keeper die ziet er nogal spannend uit. Vertel eens, wat heeft ze allemaal? Een helm. Au. En ik ben ja, hieronder zit nog bescherming voor de lichaam verder. Ja, dat ja. En een broek. Er zit ook nog wat in waardoor het hard is. En ook zijn telefoons. Daar kan je tegenaan stoppen. En ja, en schoenen. Hoe lang keep je al? Nou, ik ben geen vaste keeper, maar ik... Ik hockey al 4 of 5 jaar. Vind je het type wel leuk? Ja. Dan mag jij wat vragen over je shirt? Ik zie zoveel dingen staan. Wat is een Scapa? Ik denk dat het een merk is. En wat is PwC? Ook een merk denk ik. Of ja. Sponsor? Ja, denk ik ja. Okay. Heb je nog meer sponsors? Ja, Daka. En ABN AMRO is een bank. En wat is Daka? Dat is een sportwinkel. Het is een sportwinkel. En logo van HCR? Ja. En dat? Dat is ook van Daka. Zelfs op je sok? Ja. En heb jij ook zo wel toetes en bellen? Ja. When the evening shadows and the stars appear, and there is no one there to dry your tears, oh, I will hold you for a million years to make you feel mine.
There's nothing there.